Zo, voetbalvrienden, daar zijn we weer. Weer een nieuwe aflevering van het Pupil van de Week interview. De afgelopen uitzending is maar liefst 90.000 keer bekeken. Dus we hopen na deze aflevering misschien wel de ton, de 100.000 aan te gaan tikken. En ja, we hebben weer twee pupillen weten te strikken. Die gaan zich nou voorstellen. En we beginnen vandaag met de vrouw naast mij, Liora. Vertel. Ik ben Liora, ik ben 10 jaar oud. Ik zit in de heel 10-2. Kijk eens, 10 jaar oud, onder de 10-2. Helemaal goed. Andere kant, Mees. Ik ben Mees. Ik speel onder de JU 13-1 en ik sta rechtsachter. Rechtsachter. Hoe oud ben je, Mees? 11. 11. Oh, dat is wel een verschilletje, joh. 13 of 11, hè? Dus je zit al op de basisschool. Ja, groep 8. Groep 8, oké. Jongen, weet je welke school je had hier dan? Denk Gilde. Gilde, oké. Weet jij alweer? Ja, jij zit in groep 7 misschien. 6. Oh, wat een verschil van waar, jongens. Nou, lekker in groep 6, dus jij hebt nog helemaal geen keuzestress naar welke school je gaat. Jij naar het Gilde. Wat ga je worden later? Denk automonteur. Oké, ja. Nou ja, er is genoeg werk in en genoeg auto's zijn er, dus dat komt zeker goed. Ja. Liora, heb jij al enig idee welke kant jij op wil? Profvoetballer. Profvoetballer, ja. Nou, ik heb jouw trainsters even gebeld, dat is Casey en Vincent, of zeg ik dat verkeerd? Verkeerd. Nou, heb ik ze niet gebeld. Slecht voorbereid. Wie zijn jouw trainers op dit moment? Erik, Wilco, Rob en Matjan. Vier stuks. Oh, Rob en Matjan ook. Ja, die ken ik ook. Ja, die jochie. Ze zitten ook in de selectie nou. Leren die jou nog wat? Ja. Leren die jou genoeg om profvoetbalster te worden? Ja. Oké, nou, kom helemaal goed. Hey, en met welke club zou je dat dan weer willen worden? FC Utrecht. Utrecht, ja, die hebben tegenwoordig ook weer een vrouwentak op het hoogste niveau. Dat weet ik dan wel weer. En die wonnen volgens mij de eerste wedstrijd van de Feyenoord vrouwen. Dus ja, wie weet joh, je moet onderin in geloven, dan komt dat helemaal goed. En ja, dan kom ik wel een keer kijken als het zover is. Spreken we dat zo af. Mees, jij bent een automonteur, maar jij zit ook lekker voetbal onder de 13-1. Wie zijn jouw trainers dan? Dennis Burggraaf, Marco Alblas en Michel Versluis. Oh, drie stuks. Oh, Michel Versluis is je vader misschien? Ja. Ja, dat is meester Sluis. Ik denk, nou, dat zou Michel Versluis je vader wel zijn. Ken je het ook een beetje of niet? Ja, nou, mijn vader niet echt. Maar. Nee, maar dat geeft niet. Maar dat is ook belangrijk om het teampje bij elkaar te houden. Hè? Ja. Hey, en als je het dan een keer niet goed doet, zegt hij het dan ook? Ja. Oh, nou, dat is goed, daar word je alleen maar beter van. Hey, en hoe lang is je eigenlijk al op voetbal? Oh. 4 of 5 jaar. Goed, nou, dat is niet slecht. Ja. Ja. Zo oud, dus jij hebt echt helemaal je draai gevonden in de sport. Ja. Nou, dat is goed om te horen, joh. En kom eens kijken bij het eerste. Heel vaak. Ja, want het is vandaag, de datum van de opname is het 2 november. En we hebben nog niet gewonnen met het eerste. Dat is toch wel een beetje een kwaaie zaak, hè, Liora. Wat moeten we daar aan gaan doen? Dat weet ik niet. Nee, dat is, ik weet het eigenlijk ook niet. Er wordt hard getraind, de sfeer is ook nog wel redelijk goed. Dus ja, we hebben maar besloten om vanavond de kantine maar weer open te gooien. Lekker hapjes gehad en drankjes, et cetera. Kom ook twee sjoelbakken, want morgen is het termijnskampioenschap sjoelen in Spaand. Doe je dat ook wel eens sjoelen? Nee. Of alleen met kerst? Ook niet? Nee. Nou, ik vraag je vader wel even een sjoelbak weer op toveren. En dan ga jij met de kerst sjoelen. Goed idee? Meestal dat doe jij wel eens, hè, sjoelen? Ja, ik doe wel eens sjoelen. Ja, dat toch ik al. Maar ben jij echt zo'n type voor? Dus mocht het nou met voetbal niet lukken, dan kun jij een keer. Dan gaan we gewoon sjoelen. Hey, goed, ik vond het op zich een leuk interview. Heb je van de rest nog wat te melden, Liora? Nee. Nee? Meestal nieuws? Ja, we hebben zaterdag gewonnen. Ja, goed. Ja, goed. Ik ook. Allebei? Je hat-trick. Hij een hat-trick? Ja. En dan komt het echt goed met die profvoetbalster naast mij, hoor. Hey. Jongen, jongen, jongen. Nou, en als we dat zaterdag gewoon weer aan mogen doen, jij winnen, ik winnen, Mees winnen. Dan doen we met de 9 punten zaterdag. Dan komt het helemaal goed. Jongens, okay. Zaterdag thuis tegen Evenstein. En die weet erop de vrouwen tegen. Weet je dat al? Steven kijken. Goed voorbereid, jongens. Hey, fijne avond nog. Hoi, hoi. Witte shirt met graag machetten op van blauw. De schijf zet de fluit. Wij nemen uit. En deze supporters zingen luid. Oh,
dan staat hij voortdurend op de loer. Op de bruine monster aan het water toe. Ook de bijen extra stevig.